Nederland gaat over op IBAN. Een langer rekeningnummer voor binnen- en buitenlandse betalingen. Iedereen krijgt hiermee te maken. Ook uw bedrijf en uw klanten. Rabobank helpt u op weg met uw voorbereidingen op IBAN en SEPA. Doe daarom de Rabo SEPA-check. www.rabobank.nl/SEPA-check. Makkelijk over op IBAN. Dat is het idee. Rabobank. Een bank met ideeën. Dames en heren, welkom bij deze speciale editie van Venray in Bedrijf aan tafel. Vanavond hebben we ondernemend Venray te gast. En van hun club verschijnen hier aan deze mooie tafel 3 ondernemers die gaan vertellen over hun onderneming en wat hen bezighoudt. Later in het programma de elevator pitch, dit keer zonder de lift. Dus dat improviseren we gewoon, maar ik weet zeker dat dat goed komt. En ook vandaag worden de gasten geïntroduceerd door een bekende Wansumer in dit geval. En dat is Rob Dekkers van de gelijknamige wielerzaak, de rijwielhandel, zeg ik dat goed? Ja, zeg je goed. Waarom heb jij de allerbeste rijwielhandel van heel Wansum? Nou, dat is niet zo heel moeilijk omdat er maar eentje zit. Maar misschien kun je het ook anders zeggen, hebben we de allerbeste rijwielhandel van Noord-Limburg. Nou, leg eens uit. Nou, wij hebben een heel leuk, spontaan team klaarstaan elke dag. Rond de 9 tot 10 personen elke dag. Dus daar zijn we wel denk ik de grootste van Noord-Limburg. Maar ja, niet alleen de grootste, maar ook wel de specialistische zaak van... Ja, want waar zijn jullie in gespecialiseerd dan? Wij doen heel veel in elektrisch fietsen. En het sportieve gebeuren zijn we ook flink in aan het groeien. Dus de race en mountainbike fietsen. En met name de gewone normale fietsen, maar ja, dat is eigenlijk wat elke zaak wel heeft. Nou, je bent vanavond hier om de gasten te introduceren. En ik wil jou dan ook verzoeken om onze eerste gast aan te kondigen bij het publiek. Ga je gang. Ja, gaan we doen. Onze eerste gast aan tafel bij Rob heeft een bedrijf dat behoort tot de top. Het is uitgeroepen tot beste winkelketen van het jaar. En ook zij staat altijd voor de klanten klaar. Ze is een ondernemende tante, een duizendpoot. En haar klantenkring, ja, die is erg groot. Ze komen momenteel van heide en verre voor leuke Sinterklaas cadeaus en kerststerren. Maar is het er nu extra mooi? Dat vragen we aan Ien van Dijk, de baas van Intratuin en Rooi. Nou. Welkom Ine. Hoe omschrijf jij Intratuin het beste, als een tuincentrum of als een groen warenhuis? Allebei niet. Het was het groene warenhuis, maar daar hebben we afscheid van genomen. Onze basis is groen, aangevuld met heel veel sfeerartikelen voor binnen en buiten, vandaar ook Intra. En we staan voor energie en inspiratie. En jullie geven de klanten inspiratie. Kun je daar een voorbeeld van geven? Ja, door te zorgen dat het iedere week weer verrassend is, nooit hetzelfde. En net dat stukje extra jus aan te brengen. En wat is deze week anders ten opzichte van vorige week dan? Nou, deze week hebben we een tikkeltje kerst toegevoegd en een klein beetje Sinterklaas. Maar dat is bij ons natuurlijk niet echt het product, maar wel als cadeautje voor de Sint. En ja, heel veel met vers en groen, dus ja, dat is heel veelzijdig. We proberen onze klanten te verleiden. Intratuin is een familiebedrijf. Hoe is het om met je zus samen dat bedrijf te runnen? En Ja, hoe is de rolverdeling? Angèle is de creatieve spel en ik alles wat overblijft, dus we hebben nooit ruzie. Ja, hoe is dat? Ja, ik zeg, we hebben nooit ruzie. Soms is het wel eens lastig, want dan zou je liever wat meer willen sparren. Aan de andere kant denk ik, ja, het is prima zo. En we hebben heel veel mensen om ons heen waar ik dat mee kan. En Want ik doe dat... met wie spar je dan? Nou ja, goed, we zijn dus uiteindelijk Intratuin en ik heb 60 collega-ondernemers, waarvan 58 mannen en 2 vrouwen. Dus ik heb genoeg om te sparren. En ja, Angèle spar ik uiteraard ook mee, maar een beetje op een ander vlak. Okay. Ja. Jouw vader Toon, bekende Venraynaar, is toch degene geweest die aan de wieg heeft gestaan van het bedrijf. Wat is de invloed van jouw pap op de huidige bedrijfsvoering? Nou, hij is beleidsmatig niet meer zo heel erg aanwezig, maar zijn, ja, zeg maar de bron, het snijbloemenverhaal, dat doet hij nog van alles. Onder andere zijn bloemenshop op de Venrayse Minimarkt. En hij heeft nog een stukje een rol in de inkoop snijbloemen en dat is tegenwoordig vanuit Heringen. Daar is hij nog redelijk Want hoe vaak actief. is hij nog echt in het bedrijf aanwezig?
Iedere dag? Ja, aanwezig is hij zeker iedere dag, maar hij is wel wat rustiger geworden. Ja, Heb je zelf kinderen? ja, 2 jongens. En hoe is dat om het moederschap met ondernemerschap te combineren? Ja, dat vergt wel wat organisatie, maar wel lekker. Dat past wel bij mij. Ja, dat gaat prima. Maar de kinderen zien je nog wel thuis? Ja hoor, probeer een goede balans te zoeken. En dat doen we met z'n tweeën. Dus, ja. En wat voor weerslag heeft de crisis op Intratuin Venray? Wordt er minder geïnvesteerd in de tuin of in een bosje bloemen? Ja, nou ja goed, we zijn beleving, dus dat blijft. En we hopen natuurlijk ook dat de mensen de ellende een beetje zat zijn. En dadelijk voor de kerst toch weer heel graag het gezellig willen aankleden in en om huis. Dus daar hebben we best vertrouwen in. We zien wel dat de besteding een stukje minder is. Ja, goed, daar proberen we heel creatief mee om te gaan. Door toch weer te blijven inspireren en te blijven verleiden. Ja, want je noemde het al, hè, kerst. Hoe hectisch is die periode voor jullie? Niet heel hectisch. Dat wordt vaak wel zo ervaren voor de buitenwereld, maar dat is absoluut niet zo. Want we hebben natuurlijk de mensen die op de buitenafdelingen staan, die kunnen we mooi allemaal daarbij betrekken. Dat valt best wel mee. Het is een lange periode, het begint vroeg. We hebben bijvoorbeeld alle zondagen nog open vanaf afgelopen zondag en de hele maand december. Het is lang, maar verder heel hectisch is het niet. Nee, dat is goed te doen. En wat is dan de meest hectische periode in het jaar? Ja, echte hectiek is er bijna niet meer. Het is allemaal heel erg uitgesmeerd, maar de drukste tijd is het voorjaar. En dat is dan van medio maart tot medio juni. En dat heeft ermee te maken dat de mensen hun tuin dan weer gereed willen maken? Ja, tuin en er vallen wat cruciale marktmomenten in Pasen, Moederdag. Oké. Is Intratuin op dit moment groot genoeg of willen jullie nog gaan groeien? Qua omvang denk ik dat wij voor Venray groot genoeg zijn. Wat wij wel heel belangrijk vinden is toch een stukje toegevoegde waarde binnen het gebouw. En ja, echt keuzes maken om ook de concurrentie het hoofd te bieden. En als we verder kijken naar de toekomst zijn we ook op zoek naar partners bij ons op het terrein. Die ook daar een stukje een rol in kunnen hebben. Dus die bij ons passen. Heb je mijn vragen zitten lezen of zo? Ja, nou dat past ook eigenlijk bij de vraag die je zojuist stelde. Maar ik denk dat het heel belangrijk is dat wij aan onze traffic werken. En daar zoeken wij dus partners voor. Maar het moet wel bij ons passen. En wat is traffic? Want dat snap ik al niet. Dat zijn voetjes, dus klanten bezoeken. Maar aan wat voor bedrijven zit je dan te denken? Ja, het liefste de IKEA, maar ja goed, die gaat dan naar Venlo. Maar soortgelijke bedrijven dus. Maar dat zie je dan op het terrein waar nu de Intratuin is, daar zie je nog een soort IKEA verrijzen? Nou, IKEA zal het zeker niet worden, maar wel liefst iets wat in de lijn ligt. Dus zeg maar ook bedrijven die inspireren. Ja, en energie geven, dus het moet wel echt bij ons passen. Ja. Het moet geen fabriek zijn. Ik hoor jou heel vaak het woord inspireren zeggen. Ja. Waar word jij door geïnspireerd als onderneemster? Ja, ook heel veel door mijn collega's, maar ook door over de grenzen te kijken. En ja, ook door onze mensen, want die hebben ook allemaal hun eigen kwaliteiten. En dat is heel veelzijdig, bij wijze van kunstenaars tot verkopers. Ja, daar word ik ook door geïnspireerd. Goed zo. Ja. Mag ik jou heel hartelijk bedanken voor dit gesprek. Ja, graag gedaan, wederzijds. Ja, dames en heren, dan ben ik heel erg benieuwd wie onze tweede gast van vanavond is. En ik vraag aan Rob om die gast aan ons te introduceren. Rob, ga je gang. Wilt u een tent huren of licht en geluid? Dan kunt u met onze tweede gast goed vooruit. Want voor feesten kan hij veel doen. Ja, hij is de Venrayse partyverhuurkampioen. Zijn bedrijf staat sinds 2008 en heeft al heel wat feesten tot een goed einde gebracht. Entertainment, catering, alles kan. Maar wat is hij in de toekomst nog meer van plan? Worden de feesten van Partyrent Venray nog beter? Hier is onze tweede gast. Zijn achternaam is Meijermans, zijn voornaam is Peter. Dag Peter. Ja, we hebben elkaar al een keer in de lift mogen ontmoeten bij de zogenaamde elevator pitch. De camera is dus niet helemaal nieuw. Ja, het was iets krapper. Ja. Heb je daar veel reacties op gehad? Ja, toch wel ja. Toch wel aardig wat, ja. Ook positief of? Nou, ik breek mijn bek niet open, maar nee, eigenlijk wel ook mensen die als je in de winkelstraat lopen. Ja. Je wordt ineens herkend? Ja, opeens ben ik bekende Venray, nou zeggen ze dan. Maar ja. Hey, Partyrent, wat doen jullie precies? Alleen een tent verhuren of totaalpakket? Ja, we doen eigenlijk, je kunt bij ons een staattafel huren. Ja. Dus 1 staattafel. Dat gebeurt ook? Dat gebeurt ook, ja, gelukkig wel. Maar je kan ook het hele feest laten verzorgen door ons.
En dat houdt in eigenlijk de tent, de aankleding, het natje en het droogje. Dus de catering en de drank erbij. En de aankleding, dus je kleden, rokken, alles erop en eraan. Bloemetjes erbij. Alles kan. Ja. En wat maakt jouw bedrijf bijzonder als je het vergelijkt met andere gelijksoortige bedrijven? We hebben alles. Ja, maar dat zeggen die andere bedrijven ook. Dan mogen ze met mij komen sparen om dat te overtreffen. Wie zijn jouw klanten? 85% is particulier en 15% is bedrijven. Ja. En in welke periode wordt het meest van je diensten gebruik gemaakt? Ja, het begint zo'n beetje, eind maart begint het. En dan loopt het eigenlijk door tot de herfstvakantie. En waar heeft dat mee te maken dat dat dan heel druk is? Ja, mooi weer. En mensen denken van, we gaan het feestje buiten geven. Waarom zouden we geen tent achter in de tuin zetten? En dat is precies wat jij wilt. En dat wil ik. Ja. En dan wil ik eigenlijk ook nog een slechte zomer hebben. Wat eigenlijk de meeste mensen niet willen. Meestal heb je dus te maken met feestjes, evenementen, bijeenkomsten. Maakt dat het werk prettig? Ja, zeker. Ja. Als je kijkt naar mijn medewerkers die ik heb, die vinden het eigenlijk heel leuk om voor me te werken, terwijl het heel zwaar werk is. Want hoeveel medewerkers heb je? Ik heb er 5. Dat zijn allemaal op 0-uur contracten. Maar die vinden het heel leuk om bij mensen thuis te komen. Want ze komen overal, ze komen bij iedereen. Dan weer een heel groot huis en dan weer een heel klein tuintje. En mensen zijn altijd heel erg opgetogen. Want mensen hebben feest, hè? Ja, maar wat is de mooiste opdracht die je tot nu toe hebt mogen uitvoeren? Zeg maar? Of praat je daar liever niet over? Nou, dat is ook een andere opdracht misschien wel tekort in doen, denk ik. De mooiste opdracht is een bruiloft. Ja, een speciale bruiloft. Waarom was die bruiloft die jij nu in je hoofd hebt zo bijzonder? Nou, het was een bruiloft. Het was echt een best wel grote bruiloft. Het was met iets van 100 man kwamen we 's avonds. En dan ook nog een receptie ervoor. En dat moest in de tuin komen, wat heel erg klein was. En er moest een tent komen van 10 bij 10. Nou, er moesten allemaal muren overheen en dat soort dingen. Maar die muur maakte het juist heel apart. En die mensen zeiden van, maar dat kan helemaal niet. Zeiden, we zetten gewoon over die muur heen, die tent. En dat kwam wel heel mooi uit. En dat gaf wel heel iets apart. En dus met die muren we wat gedaan. We hebben daar een tap bij gezet, we hebben het uitgelicht een beetje. Maar dat was heel leuk. En dat zijn wel de leuke opdrachten waar je een beetje creatief mee om moet gaan. De meeste mensen denken van, ik heb een tuin, dat is maar 4 bij 6 en ik wil daar een grotere tent, want er komen er 100 man bijvoorbeeld. Nou, dan kunnen we gaan kijken wat we kunnen doen. Hey, ook aan jou de vraag, wat is de invloed van de crisis op jouw bedrijf? Want je bent een bedrijf dat nog niet zo heel lang actief is. Klopt. Hoe lang besta je? 4 jaar. Ja, 2008 ben ik Wat doet die begonnen. crisis met jou of met je bedrijf? Met mijn bedrijf op zich doet het niet zo, doet het eigenlijk heel erg goed. Want mijn bedrijf die groeit als kool. Maar wat ik wel heb is, omdat het bedrijf heel hard groeit, is dat ik heel veel moet investeren in goederen. Omdat je geen nee wil verkopen. Nee verkopen is geen verkoop en dat gaat heel snel rond. Dus dat wil je niet. Dus je moet investeren en daar loopt het wel een beetje spaak altijd. Dus je zegt van nou, ik wil eigenlijk investeren in bepaalde goederen, want ja, dat heb je eenmaal nodig. Maar die middelen zijn op dat moment niet, omdat er ook geld onderweg is. Het is nu de winterperiode, hè? Ja. Die is commercieel waarschijnlijk minder interessant, dat Ja. hoorde ik je net ook zeggen. Ja. Hoe vang je dat op? Heb je nog andere bedrijfsactiviteiten naast het verhuren van wat je net allemaal al noemde? Nou, toevallig dit jaar ben ik eigenlijk, is het herfstvakantie heel vroeg gevallen. Dus wat ik gedaan heb is, na de herfstvakantie ben ik op aan het starten om bedrijven te benaderen. En dat gaat op zich wel aardig. Dat moet een beetje van de grond afkomen. Het zou mooi zijn als ik daar gelijk een opdracht Maar dan gaat het krijg. om bedrijfsfeesten Ja, organiseren? bedrijfsfeesten, ja. Kerst en dat soort dingen. Maar voor de rest heb ik een ander bedrijf nog, Mijmal Sales Support. Was ik bezig gehouden met de coaching van winkelpersoneel, van sales. Maar dat staat hier helemaal los van? Helemaal buiten, Okay. ja. Laatste vraag, waar staat Partyrent over 2 jaar? Welk punt heb jij voor jezelf op de horizon gezet? Over 2 jaar? Dat is een goede vraag, want daar heb ik niet over nagedacht. Nee, ik leef wel een beetje per jaar.
wat ik in mijn hoofd heb. Dan zetten we die punten maar 1 jaar vooruit. Ik zou wel, wat ik heel graag zou willen is over 2 jaar dat ik een eigen tak heb waar ik zeg van nou, echt voor designfeesten. Daar zie je wel heel erg veel vraag naar is. Daar ontstaat een trend? Of wat zijn designfeesten? Designfeesten wil ik eigenlijk mee zeggen is, bijvoorbeeld je hebt een trouwerij of een feest en dan wil je een bepaalde design, een bepaalde uitstraling aan geven. En daar wil ik wel meer op inspringen. Nou. Dus mooiere design, staantafels, krukken en dat soort dingen allemaal. Wens ik jou heel veel succes om dat de komende 2 jaar te gaan realiseren. Dat gaan we doen. Dankjewel. Ja, dankjewel. Ja, dames en heren, dit is de meest bijzondere elevator pitch tot nu toe, want de elevator, de lift, die ontbreekt, dus we doen het gewoon hier aan tafel. Dus ik ga eens even kijken wie hier is aangeschoven. Hallo, jij bent? Rolf van der Licht. Nou, Rolf, de elevator pitch, jij krijgt 1 minuut de tijd om jouw bedrijf aan het Venrayse publiek te presenteren. En ik wens jou heel veel succes. Ga je gang. Ja, dankjewel. Nou, ik zal even mezelf voorstellen. Mijn naam is Rolf van der Licht. Ik ben eigenaar van een organisatieadviesbureau BIC en lever bedrijfskundige kennis en advies aan bedrijven. Ik heb circa 10 jaar projectmanagementervaring. Deze bedrijfskundige gerelateerde projecten vonden plaats bij MKB-bedrijven tot aan grote multinationals, waarbij ik de eerste jaren verantwoordelijk was voor de uitvoering en de laatste jaren met name voor de aansturing. Begin 2011 ben ik als ondernemer gestart met als doel bedrijven te verbeteren op het gebied van kostenbeheersing, service en kwaliteitstoepassingen. Denk je bij het opstellen van diverse rapportages rondom de wettelijke verplichtingen, risico-inventarisatie en evaluatie. Een business continuumplan omwille van lagere verzekeringspremies. Het realiseren en implementeren van kwaliteitsmanagementsystemen, management dashboards en inkoopmatrixen. Maar ook het begeleiden van certificeringstrajecten behorende bij de uitgevoerde opdrachten. Om bedrijven financieel, operationeel en organisatorisch te optimaliseren lever ik diverse diensten. Voor meer informatie aangaande de inhoudelijke uitvoering en planning van deze trajecten wil ik u graag verwijzen naar de website van BIC. Die komt later denk ik in beeld. Als bedrijfskundige richt ik mij zowel op aanwezige data, getallen van de organisatie als ook op fysieke operationele aspecten van de bedrijfsvoering. Als u het aandurft om financiële en operationele inzage te geven en uw wensen op tafel kunt leggen, dan ga ik graag deze uitdaging aan. Uiteraard kom ik graag bij u langs voor een vrijblijvend gesprek. Nou, dankjewel. En dit is de eerste keer in de elevator pitch dat je van 40 man een applaus krijgt. Ja, dankjewel. En voor onze derde en laatste gast wil ik Rob opnieuw vragen om opnieuw dat prachtige gedicht voor te dragen en onze laatste gast te introduceren. Ga je gang. Onze derde gast is een druk bezet man, die erg goed werken, regelen en praten kan. Hij weet alles van tuinen en straten, van steil tot plat. En heeft in zijn leven al heel veel stenen en planten in zijn handen gehad. Ja, op het gebied van sierbestrating en tuinaanleg is hij ijzersterk. En ook voor de Venrayse ijsbaan verzet hij bergenwerk. Maar heeft hij het in de winter net zo druk als in het voorjaar? Of is hij nu wat sneller klaar? Of sneller met zijn werk klaar? De antwoorden op die vragen willen we graag horen. Joop Goossens, kom snel naar voren. Nou kijk eens Joop, je zit er al. Ja Joop, sierbestrating en tuinaanleg, vertel er eens iets over. Ja, sierbestrating en tuinaanleg. Ja, je gaat vroeger naar school, je leert een vak. Dus ik heb het hoveniers vakdiploma gehad. Dus het kwam met tuinaanleg, kwam een aanbod. En het bakboedemen, het buitengebeuren, de groene omgeving. Dan ga je je verder oriënteren in het bedrijfsleven. Kom je bij een bedrijf te werken wat eigenlijk geen groene vingers heeft. Wat toch een beetje in de grondwaterweg-wegenbouw werkt. Daar werk je een aantal jaren, daar leer je heel veel, daar zie je heel veel. Vandaag op de dag zijn mijn klanten, dat zijn overheden, dat zijn semi-overheden, dat zijn wat grotere bedrijven en de rest van het MKB. En ben je eigenlijk geen concurrent van Ine die we net aan tafel hadden? Of is Ine meer van het groen en jij meer van het beton en het grijs? Ja, ik was zo wel een beetje geassocieerd, maar nee, Ine is een fantastische ondernemer, super fijne collega, Ine van Warenhuis. Ik heb een bedrijf wat de aanleg van tuinen doet, dus als wij bij een klant komen en die heeft een speciaal verzoek voor een bepaalde plant en je kunt niet naar een groothandelerij voor 1 plantje, dus dan bel ik Ine op of we gaan even kijken van god, we pikken het nog even erbij.
Dus zo is de relatie in Want de als jij een tuin hoogstens. aanlegt, is dat helemaal van A tot Z, van het begin tot het einde? Ja, dan is dat van A tot Z. Wij gaan naar de klanten toe, of ik ga naar de klanten toe. Ik heb daar een overleg wat de klant wil. Kijk, wij maken verschillende tuinen. We maken siertuinen, maar je kan ook bijvoorbeeld een tuin maken dat iemand in een rolstoel zit. En die graag buiten werkt. Dan maak je een tuin op een verhoging. Aan verhoogde perken. Dat is Een aangepaste tuin? een aangepaste tuin, zoals je het zegt. Het voorjaar dan hebben we toch de particuliere markt bij ons. Naarmate het seizoen voorbij gaat, dan moet je denken rond de vakantietijd. Dan is de particulier eigenlijk een beetje, ja, die houdt een beetje de boot af. Dus die schroefelen zelf, ze knippen de hek zelf en allemaal dat soort zaken. Dan hebben wij nog een andere tak, dat is het grondverzet. Dat is er later bijgekomen. Is de concurrentie erg groot? Ja, de concurrentie is best wel groot, maar je moet je onderscheiden. Kijk, Ja, hoe doe je dat? Hoe onderscheid jij je van andere bedrijven? Nou, ik onderscheid me om projectmatig te gaan werken. Wij nemen projecten aan, gewoon van A tot Z. En dat doen andere bedrijven niet? Nou, dat doen andere bedrijven ook. Maar wij hebben bijvoorbeeld, als ik een collega-bedrijf uit Venray pak, die bouwt liever grote bedrijfshallen en grote industrieterreinen. Dat ga ik dus niet doen. Dat is mijn ding niet. Wij doen bijvoorbeeld in Venray, dat is de Boelendroom. Dat is nu een project waar wij aan bezig zijn. Eve Zelen is daar voorzitter van. De Jeu de Boelbanen zijn dat? De Jeu de Boelbanen in Venray, waar ouderen heel veel plezier aan hebben. Wij hebben in overleg met de gemeente Venray, met de Jeu de Boel-vereniging, een concept neergelegd waar wij de ondergrondse infra, gas, water, elektra, Pomeo-riool kan ik even uitleggen, dat is een infiltratieriool. Hou het kort, hè joh? Ik hou het heel kort, dat is een infiltratieriool, dat is een open betonnen constructie, waardoor water geïnfiltreerd wordt in de bodem. Dus daar laten wij, dat snapt iedereen, tot we schoon water terugbrengen naar de bron waar het hoort, in de grond. Even nog iets anders, want in het gedicht werd dat al gezegd. Behalve ondernemer ben jij ook een van de organisatoren van Venray on Ice. Ja. Dat zit er wel bijna aan te komen. Ja. Ben je in die tijd nog wel thuis? Ik ben in die tijd nog wel thuis. Het zijn wel heel erg lange dagen, maar ook wel leuke dagen. Wij weten zelf, de bestuursleden zijn allemaal hier aanwezig. Ze weten allemaal tot het ijsbaan is toch het winterevenement van Venray. De gemeente Venray stimuleert het ook heel erg. Wij als bestuur starten op 6 december dit jaar weer de bouw van de ijsbaan. Dit jaar is dat bij de Grote Kerk, hè? Op het grasveld bij de Grote Kerk. Dus we hebben daar heel veel instanties allemaal de neus op één lijn moeten krijgen. Dat is eigenlijk toch wel mooi gelukt. Ben je er blij mee dat het daar is of had je het liever op het Schouwburgplein gehad? Wij hadden het liever op het Schouwburgplein gehad. Kijk, dan zit je altijd met een vaste ondergrond. De logistiek is allemaal beter geregeld. Nu moeten we rijplaten gaan leggen. Dus het is allemaal wat omslachtiger. Het kost veel meer geld. Dus, maar hoe ga je ervoor zorgen dat het even goed een succes wordt? Wij gaan er even goed een succes van maken. Wat ik denk, de hoofdmoot is natuurlijk het weer. Dat speelt natuurlijk altijd een grote rol. En het succes is gewoon dat wij die themaavond hebben. Want wat is goed weer van ijsbaan? Goed weer van ijsbaan is rond het vriespunt. +1, -2. Dat zijn de beste en de liefst al een stralende zon erbij. Dus dat is voor iedereen is het mooiste ijsweer. Oké. Die crisis trouwens, hè, is dat ook merkbaar voor jullie ijsbaan of niet? Voor de ijsbaan is er zeker crisis. Wij polsen het bedrijfsleven hier in Venray, ook buiten Venray. En je kan toch zien dat het sponsoraantal met €20.000 per jaar terug uitloopt. Oké. Dus, laatste dingetje hierop. Want we zijn al ruim over onze tijd heen. Nou. Maar jij krijgt nu de camera. En jij mag aan Venray uitleggen waarom Venray on Ice zo belangrijk is voor onze gemeenschap. Nou, welke camera mag ik gebruiken? Die. Nou, ik ben Joop Goossens, penningmeester Venray on Ice. En dankzij ons bestuur, René Duikers, Tom Smits en ikzelf als ondergetekende, tot we zelf die ijsbaan hebben gekocht. En we kunnen toch Venray dit jaar weer voorzien. En alle jeugd het schaatsplezier laten beleven. En alle leuke feestavonden niet te vergeten. Ben je nog op zoek naar sponsoren? Wij zijn altijd op zoek naar sponsoren. En mocht u zich geroepen voelen voor een sponsorbijdrage, dan kunt u best contact opnemen met een van onze bestuursleden, Tom Smits, Design Express, oftewel de voorzitter René Duikers, Avido Accountants. Dankjewel. Goed zo, dankjewel joh.
Dames en heren, hartelijk bedankt voor het kijken. Normaal gaan we een hapje eten hier aan tafel, maar vanavond gaan we met het hele publiek nog een borreltje doen en een hapje eten. Mag ik u in ieder geval bedanken voor het kijken naar deze hele speciale editie en wellicht tot een volgende keer. Dank u wel, tot ziens. Nederland gaat over op IBAN. Een langer rekeningnummer voor binnen- en buitenlandse betalingen. Iedereen krijgt hiermee te maken, ook uw bedrijf en uw klanten. Rabobank helpt u op weg met uw voorbereidingen op IBAN en SEPA. Doe daarom de Rabo SEPA-check. www.rabobank.nl/SEPA-check. Makkelijk over op IBAN. Dat is het idee. Rabobank, een bank met ideeën.